Somos medio hueco. Pa-picture ka naman tayo. Ayan, dalawa. Mitä? Там переночую 2 ночи. Keskellä tulee. Näettekö tätä? 밥 안 먹고 그냥 수영장 갔다가 끝나면 나와서 같이 먹을래? Видите, покурю.
kijken. Als zij weggaan. Te pongan aquí en la plaza y... En la plaza. Noem maar aan. Eerst door bij jou. Start off at 5, people coming for a weekend. Tænk du gerne vil lave. Gelsene. Bu şuradan bana. Ja, het woord ja, met woord aan en ik betekent volgens mij ijs. Oh. Dus zie je wel eens ja of niks. Dat is volgens mij ijs. Dan zit je hier, ja, dat is volgens mij ijs. Ja. Poi spegniamo su autocarro French per il Sud.
Ja, ik vind het niet veel. I want to have this now. Mama, doe niet aan de gang. Ja, maar ik was zo bang dat ik denk, het zou wel heel Zeigen Sie mir nochmal, weil das wirklich was